Zomerdag, sire. Iedereen is blij u te zien en zelfs de adel begint steeds meer ontzag voor u te krijgen. Het is dat u mij geadviseerd heeft om hier te zijn, want het liefst hield ik mij verre van deze poespas. Majesteit, juist in deze tijden is het belangrijk om naar buiten toe zekerheid en macht uit te stralen. Er wordt al zo geroddeld. Geroddeld? Over mij? En de koningin. Het gerucht gaat dat uw gemaal in de nacht heeft doorgebracht met Lord Buckingham. Maar ach, roddels. Oh, zo deftig. En oh, zo fijn, dat is de jacht. Een prachtige traditie, een fraaie expositie. We schieten en genieten zonder rem. Een ongelijk gevecht, dat blijft een vliegje wat u zegt. Hoera, de zetten, Barney en de klaar. In deze tijden zou een crisis aan het hof zeer slecht uitkomen. Maar we kunnen volgende maand alle roddels de kop indrukken wanneer u uw verjaardag op grootse wijze viert. Zijn er geen belangrijkere zaken? De dreigende oorlog bijvoorbeeld? Majesteit, uw verjaardagsbal is een erg belangrijke zaak. Zo kunt u naar zekerheid en macht uitstralen naar uw koninklijke vrienden, de adellijke gasten en natuurlijk die vervloekte hugenoten. Maar denkt u dat zoiets kan helpen? Zeker. En vooral wanneer u en de koningin in vol ornaat verschijnen. Dus met alle kroonjuwelen. Wat een subliem idee. Maar Lodewijk! Je hebt gehoord wat de kardinaal zei. Het is de jacht.